Mijn naam is Thomas Kruip en we zijn hier bij Alois Rouma Transport. 3 jaar geleden heb ik de kans gekregen om de aandelen over te nemen van de vorige eigenaar. Wil jij, net als Thomas, ondernemer worden zonder vanaf nul te beginnen? Dan is een bedrijfsovername een slimme optie. In deze video neem ik je mee door 9 belangrijke stappen om een bedrijf succesvol over te nemen. Bedenk wat je zoekt in een bedrijf. Branche, grootte, groeimogelijkheden of bedrijfscultuur. In 2016 kwam er een vacature vrij en daar heb ik op gesolliciteerd en sindsdien ben ik in dienst. Mijn motivatie om dit prachtige bedrijf over te nemen was enerzijds de bedrijfscultuur en anderzijds de kansen die er nog lagen. Gebruik databanken, brancheorganisaties of een overnameadviseur om een geschikt bedrijf te vinden. Overweeg een management buy-in, buy-out of overname binnen de familie. Ik werkte er al en ik wist dat er een overname aankwam. Ik ging naar de directeuren en enerzijds vonden ze natuurlijk een fantastisch mooi plan. En aan de andere kant, er moet ook gewoon geld komen. En dan komt de volgende zakelijke stap erbij kijken. Heb je een interessant bedrijf gevonden? Check dan de cijfers. Omzet, winst, kosten, klanten en leveranciers. Hoe zit het met het huurcontract en personeel? Dit alles staat in het verkoopmemorandum. Ik werkte er al, dus ik had al veel inside-informatie. Dat is ontzettend makkelijk en luxe natuurlijk. Maar als je dat niet hebt, zorg er dan voor dat je goed de details van alles, maar dan ook alles van het bedrijf doorneemt. Dat is ontzettend belangrijk voor de deal. Leg afspraken en voorwaarden vast in een intentieverklaring. Dit document is niet bindend, maar toont je serieuze intentie tot overname. Hierin staan zaken zoals de onderhandelingsplanning, duur van de geheimhoudingsplicht en andere voorwaarden. Laat een adviseur of jurist meekijken voor een solide overeenkomst. Ik heb een geheimhoudings- en intentieverklaring getekend om enerzijds alles vast te leggen wat je hebt afgesproken, maar ook om geheimhouding te houden, zodat niet de boel op straat komt te liggen voordat jij de deal hebt afgerond. Check de financiële en juridische situatie van het bedrijf. Zorg dat de informatie van de verkoper klopt, vooral de cijfers en contracten. Zie je risico's? Bespreek ze en onderhandel opnieuw. Ondanks het feit dat ik heel veel informatie al had, is het altijd verstandig om een externe adviseur aan te nemen, omdat iemand met een kritische blik vanuit een ander perspectief kijkt. Werk samen met een overnameadviseur om te bepalen of de vraagprijs en goodwill redelijk zijn. Kijk ook naar de toekomstmogelijkheden van het bedrijf. Ja, dit was een pittige fase, maar ook vooral een interessante fase. Want waar je eerst samen gaat kijken naar alle cijfers en een prijs bepaalt, gaat op een gegeven moment de overname-specialist, die zal jou een andere kijk geven op de waarde van het bedrijf. Kun je de vraagprijs niet zelf betalen? Dan heb je financiering nodig. Maak een financieringsbegroting om te bepalen wat je nodig hebt. Je kunt terecht bij banken, investeerders of crowdfunding. Ja, ik heb de overname gefinancierd door deels eigen middelen en een deel van de bank. Maar blijf ook verder kijken, want er zijn heel veel mogelijkheden om een bedrijfsovername te financieren. Zijn jullie het eens? Dan stel je samen met de verkoper en een overnameadviseur het overnamecontract op en kan de overdracht beginnen. Dit contract bevat zaken als prijs, verplichtingen, garanties en de bezittingen van het bedrijf. In eerste instantie heb ik 60% van de aandelen gekocht. En in de overeenkomst staat ook dat ik 40% binnen 5 jaar zal overnemen. En daarna zijn we ook klanten gaan bezoeken om het vertrouwen te kweken, want mijn rol is natuurlijk veranderd. Wat mooi is om te zien is dat we ook samen met de klant overeenkomsten hebben kunnen tekenen, waardoor mijn positie naar de bank toe ook een stuk sterker is geworden. Dan zijn we aangekomen bij de laatste stap. Regel de KVK-inschrijving en maak de overname definitief. Dit doe je samen met de vorige eigenaar tijdens een afspraak bij KVK. Het moment van inschrijven, dan wel tekenen, is ontzettend speciaal. Na 1600 handtekeningen voor mijn gevoel was dan uiteindelijk de laatste handtekening gezet. En was het daadwerkelijk zo. En dat hebben we groots gevierd. Wil je meer weten over het starten van je bedrijf door bedrijfsovername? Check dan kvk.nl/starten.